Kropswolde, daar ben we. Deze keer net met een vlogcamera, maar gewoon met de telefoon. Maar we zijn op een soort hippie camping of zo. In ieder geval een hele kwakje. Net goedkoop trouwens, weet je wel van prijzen. En de groene is hier net oerlijk gelijke vlak. Maar het is al een beetje op de hippie manier zo. Zeg prima hè trouwens. Heel lekker ontspannen. Maar we hadden camping, de camper hebben we hier maar eens tussenin. Pruts, dus die staat daar op het einde. Nou, dat vermijdt ze hier wel. Het is 2 nachtjes, dus van snijn en vrede nacht. Dus, in ieder geval hoe dan ook prachtig. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle jaren joggen. We hebben alles in de Ja, Kropswolde, daar ben we belonen. Nou ja, zoals ik al zei, een soort hippie camping. Super relaxed. Maar we hebben hier hoofdzakelijk uitrust, dus een hele protte had ik net veel meer. Oh, dus er leidt ook naar een mini paardje. Of gewoon een pony, dat kan ik niet. Nou, de toegangspoort, de We hebben een paar hitte dagen hoorn. En dit weekend wie krijgt een wat minder. Maar dat mij de pret net drukken. En ondanks dat het een beetje minder waar wie, ben we er toch heen met de fiets op Uitwest.
Nou, zoals ik al zei, behalve dit fietsen hebben we hoofdzakelijk niks dien. En dus is er net zo volle materiaal. Maar ik laat je hem even een paar foto's zien naast aan het einde. Dan kan je in ieder geval een beetje een indruk krijgen van de camping. Okay, see you later, bye bye. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen... I'm out of here.